Sinds kort heeft Stichting Herpen in Woord en Beeld een nieuw bestuur. En nu gaan we de objecten bekijken die de stichting samen met alle herpenaren heeft geplaatst. Het Heilige Huisje van Sint Anna. De Stichting Herpen in Woord en Beeld heeft dit naar historisch voorbeeld nagebouwd. In 2002 is het ingezegend. Het huisje staat op de verbindingsweg van Bergum via Herpen naar Ravenstein. Het Heilige Huisje van Sint Sebastianus, de beschermheilige van de parochie hier in Herpen. Sint Sebastianus, het Heilige Huisje, bestaat al van voor 1750. In 2001 heeft de stichting Herpen in Woord en Beeld het overgenomen en gerestaureerd en houdt het nu steeds nog prachtig bij. En dit is dan het nieuwste project van de stichting Herpen in Woord en Beeld, de Sint-Rochuskapel. Hij is hier neergezet in 2017. In 2006 bestond de muziekvereniging Sint Hubertus 75 jaar. De stichting Woord in Beeld liet de kunstenaar Lois uit Os een kunstwerk maken. Uit dankbaarheid voor alles wat de muziekvereniging Sint Hubertus heeft gedaan voor de gemeenschap hier in Herpen. Sinds 1995 staat het beeld hier, geschonken door Herpen in Woord en Beeld. De V voor vrede en voor vrijheid. Het oorlogsmonument in Herpen. Op de voorkant staan de Herpse doden vermeld en ook enkele geallieerden die hier gestorven zijn. Elk jaar op 4 mei tijdens de dodenherdenking wordt hier de ceremonie gehouden. Den Uperman, onthuld in 1994 en gemaakt door Theo Schreurs. Dit beeld vertegenwoordigt de bevolking van Herpen. Zo rond de jaren 50 was de helft bouwvakker en de helft boer. Vandaar de naam De Uperman. Dit kunstwerk is gemaakt door Dini van Zuylen, de non. Uit dankbaarheid van 100 jaar Franciscanessen die veel gedaan hebben voor de gezondheidszorg in Herpen. Het kunstwerk De Kolk in Beeld is gemaakt door Geert Kassemiller in 2007. Elke ronding staat voor de inwoner die er toen woonde in de Kolwijk. En verder de heilige Anna ten Drieën. En dit is een agrarisch kunstwerk. Dat kun je zien aan de maiskolf en aan de koeien die erin staan. De Kolwijk was een agrarische plaats.